Vaco Gamers, Lars hier. Welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van Call of Duty 2 hier op Vaco Games. En jongens, het is ondertussen bijna kerst, maar dat betekent natuurlijk niet dat wij gaan stoppen met oorlog voeren. Sterker nog, we gaan er zelfs een tandje bij zetten. Wij zijn immers niet zulke mietjes als in de Eerste Wereldoorlog. Want in de Eerste Wereldoorlog, moet je maar opzoeken, is er ooit eens een keertje een dag geweest, volgens mij was het kerstavond, waarop allebei de vechtende partijen zoiets hadden van... Wat is dit nou weer voor bullshit? Het is kerstavond, dan gaan we toch niet lopen vechten. Gingen ze naar elkaar toe, gingen ze een potje voetballen, elkaar cadeautjes geven. En de volgende ochtend schoten ze elkaar weer overhoop. Gaan we opzoeken, echt gebeurd. Wij gaan lekker vrolijk verder, resume game. En wij gaan vrolijk verder in het zand, denk ik. Want we zitten nog steeds met onze neus in het zand. En dat is natuurlijk helemaal niet leuk. Behalve als je een Duitser bent, dan is het wel leuk. Van Duitsers houden van zand, Duitsers houden van kuilengraven. En we zitten nog steeds ergens in de woestijn. Dus ja, daar is zand zat. Victory, dat was snel. Continue mission, please. Dat zal heel vlot wezen. Zit die boeren. Ik ben netjes. Moet minder thee drinken, denk ik. Waar moeten we zijn? Noord-Egypte zitten we ondertussen. Om 7:10, ga weg man, veel te vroeg. The end of the beginning. El Daba, Egypt. Bij de Mediterraanse kust, oh nice. Eliminate the excess naval artillery crews. Oké. Schut man, dat kennen we wel. Hey, buddy. Oh, hij is ziek. Ah, Corporal Burwell. Captain Burwell. Ah, hij is nou wel ziek. Gewoon, je moet zo nog vechten. Ik ga niet vechten met een ziek iemand. Dat is niet de bedoeling, hè? Dan gaat het echt flink uit de hoi. Boom! Jongen, oud en nieuw is nog veel te vroeg. Daar hebben we Gravedigger weer. Dat is dezelfde tank als waar we de vorige keer achter geschuild hebben. Kijk hoe warm het daar is. Joh, niet te zuinig. Er zit helemaal niks. Ze kan ik er niet over opschieten. Al die Fatum Morgana's. Hoe gaat het met jullie, jongens? Ze zijn allemaal een beetje misselijk. Ah! Levensgevaar. Oh. Niet met vliegtuigen. Dat is zielig. We zitten hier op het woestijntje. Ik schiet je uit de lucht om, maat. Hé. Hey. Pak jouw vliegtuig. Rot op. Laat me met rust. We zijn hier alleen maar op vakantie. Een soort van. Ik pak deze gun. Deze gun is sowieso veel beter. Ze zitten er bovenop het dak. Jongens, mag er uit! Mag er uit! Wordt nou al doodgeschoten! Er zit er daar sowieso eentje boven. Flanken from the right. How about schiet hem gewoon een kogel van zijn bakkers, zou daarom denken. Zitten er nog een paar? Hier, vangen! Waaai! Niet zo snel, jongens! Rustig aan! Take it easy. En nog meer dagen. De oorlog hoeft niet per se vandaag gewonnen te worden, hoor. Zo ontiegelijk veel daar. Vangen! Dat is kerstcadeautje. Hartstikke leuk. Moet maar kijken. Boom! Bijna. Hier, neem deze dan maar. Rookgranaat. Auw! Hey, doe even niet. Nou, super dom dat ik er nou een rookgranaat bij gehoord heb. Nou zie ik ze helemaal niet meer. We moeten richting de artillerie, jongens. Want die ligt waarschijnlijk ergens dan achter. En dan moeten we met een omtrekkende beweging moeten we er naartoe. Zijn er nog steeds gasten, joh? Hier. Hier. Hopelijk is dat voldoende. Lijkt me wel, hè. Er zit er nou nog eentje met zijn sniper. Daar. Ik heb geen granaten meer. Superhandig als ik die daar naar binnen had kunnen. Oh, rustig aan. Jerry, take it easy. Hoe ga ik hem nou pakken? Ik ga hem gewoon laten zorgen dat hij niks meer ziet. Hop. Ah! Nee, nee, niet daar. Niet op de grond er ook granaten. Dan zie ik helemaal niks meer. Ik ga wel even kijken of dat hij binnen zit. Hallo? Frans? Wie geht's met dir? Ik ben ook geen Deutscher. Bockwurst en Bratwurst. Ja, ik zag je wel, maat. Jij wilde daar een machinegeweer in zetten, hè? Dat is niet hoe we het afgesproken hadden. Hij wilde ons gewoon helemaal overhoop schieten. Dit is wel heel erg gemeen, hoor. Om daar te gaan liggen met zo'n grote gun. Dat is vals spelen. Daar doen wij niet aan mee. Kijk uit voor die vliegtuigen. Hoe is die zo laag? Daar zitten er een aantal. 3 remaining from the docks. Waa! Waar schieten ze nou net dat vandaan? Daar! MG42, weer zo'n grote gun. En we hebben Frans natuurlijk op het dak. Dag Frans op het dak. Oeh, tip. Die is leuk. Let op. Oeh, wat is dat een grote boom, jongen. Mag ik nieuwe granaten? Oh, ik heb al nieuwe granaten. Hoe kom ik daar met nieuwe granaten? Was dat een kerstman met je doodje? Wat is het? Ik heb alleen mijn nieuwe spulletjes. Ah! Potato masher! Kijk uit!
Oké, er staan er weer een paar van die guns, van die barrels. Op de barrels mikken. We hadden weer een paar minder. Deze moet echt dood. Sterf! Hij blijft elke keer achter die grote machinegeweren verschuilen. Juist. Hoeveel hebben we er nu? Objective completed. Signal the fleet. Oké, waar is de vloot? We moeten de vloot een teken geven. Dat ze kunnen komen. Want de grote kanonnen zijn uitgeschakeld. Bijna dan. Deze frits is strak nog. Waar gaan wij een code geven? Rookgranaten? Oh shit, er zit er daar boven eentje. Dan gaan we via deze kant. Jongens, hoe kan ik ooit een signaal geven als die fucking Duitsers de hele tijd alles overal proberen te schieten? Doe dat even thuis of zo. Ga je eigen land veroveren. Wat een pers. Dacht ik even dat jij bij mij hoorde, maat. Dat kwam door je hoedje. Nou, dan zag ik het niet zo goed meer. Dat was weer een ender. Hoe kan ik ze missen? Oh, hier, vangen! Wow! Snelle granaten! Granaten! Even get that git en granaten! Oh, hier! Er hoort gewoon een eigen granaten naar binnen, dat is zoveel fijner. Dat scheelt mij de kosten. Ik ben geen Engelse bastard, ik ben een hele grote, dappere Engelse soldaat. Die jullie gaat vernietigen, omdat jullie allemaal stelletjes sukkels zijn. Mag ik door? Dank u. Hey, Bobby en Frits! Oh, daar is de radio. Nice, ik heb de radio gevonden. Hoi, mooie snor. Mooie snor, moet je toegeven. Kap nou even, ik wil alleen maar even je radio gebruiken, oké? En niet eens op 3FM te luisteren. Oké, commencing attack. Kom maar op, jongens. Als je wel een beetje uitkijkt voor ons, wij zijn er ook nog. Gaan ze die boten laten zinken of zo? Juist, weg met die schepen. Olieramp. Milieu. Mag niet. Daar zou groen links echt tegen zijn. Mag niet. Mogen we weer binnen? Het is koud hier buiten. En dan moeten we weer naar beneden waarschijnlijk. Naar Captain Price. Search the Axis Headquarter for printed. We moeten naar geprinte shit zoeken. Naar hun geprinte orders. Blijkbaar is niet alles via de computer gedaan. We moeten hun hoofdkwartier zien te vinden. Een lekkere plek van hoofdkwartier dit, jongens. Er ligt daar weer zo'n snipe-machine geweer. Deze keer zijn ze met z'n tweeën. Appa! Die waren raak, toch? Voor mij wel. Oké. Mogen we er omheen? Ze hebben allemaal van dit soort spul neergelegd. Zo niet handig. Oh, we gaan hierheen. Oké, loop jongens. Jij gaat voorop. Corporal Carver. Als jij even hoop geschoten wordt, is het helemaal niet zwerg. Ik zou toch zweren dat ik die gasten net overhoop geschoten heb. Wow, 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 wow. Auw, joh. Flauw. Aristoteles. We voeren oorlog zodat we in vrede kunnen leven. Ik wist helemaal niet dat hier ook nog eentje vandaan kwam. Ik had gewoon moeten wachten. Oh! Jongens, overdreven. Er staat gewoon een machinegeweer achter dat ding. Ze hebben dwars door die deur heen geschoten. Wat een hansworst hier. Zonde van de deur. Kom hier. Hey, waar zijn jullie nou? Hey, hoi! We kunnen niet door de muur heen schieten, maat. Deur kan nog wel lukken. Muur niet. Daar ging je hoedje. Er zitten snipers. Op het dak. Mis ook echt. Oeh, zo'n hoedje. Oh, recht op zijn bakkes. Auw. Waar zit die dan? Waar zit je dan? Oh, daar. Hij gooit hem ook echt recht het huis in. Wat een held. Ben je weer opgestaan, joh? Een Jezus-soldaat zit daar. Ik zag je niet, want je deed net alsof je een kast was. Ga je weer opstaan of niet? Krijg je er nog eentje, hoor. Kogels in de aanbieding. Het is bij de kerstuitverkoop geweest. Hoppa! Goed een taak, hè, Frits? Oh. Ik wilde alleen maar even vragen of ik een handgranaat mocht lenen. Oh, het loopt dood hier. Waarom zou je deze steeg hier maken? Het loopt dood. Ik heb er gereed aan. Bouw die steeg daar niet. Sterf! Sterven, Frits! Sterven! Hij wist niet dat ik er nog achter hem zat. Loser. Kort een zaak, een beetje op het hoekje verstoppen. Sneaky, sneaky. Oh, hier zijn de geprinte orders.
Hij was er net niet. Sowieso niet. Ben er nou weer? Leef jij ook weer? Nou, hem nog. Ik weet in ieder geval waar ze zitten. Dat scheelt al de helft. Jaag even rustig je gun herladen, man. In plaats van je andere gun te pakken. Recht je ballen. Hoppa. Jij hoort niet bij ons, dus jij moet ook dood. Kap met die granaten gooien, Billy. Cut him. Oké, nou veilig naar beneden. Dan gaan we het huis weer in. Ik weet dat hij er zit. Nu boom. Hey, mooie salto. Schitterend. Oh, hey, ik geef die salto een achteruitvoering. Hallo. Lul. Blijf liggen. Hop. Hier, vangen. Hoehoe, cadeautje. Oh, nee. Nee, ze zijn naar beneden gevallen. Levenslink, die dingen. Oh, ga met een pistooltje schieten, jongen. Oh, weer jij, hè? Probeer die nog even met een kogeltje te schieten. Je hebt een bril op, misschien dat je dat niet ziet. Wat hebben we hier? Documenten. Mooie documenten. Schitterende documenten. Mooi geprint. Regroup at the docks. With Captain Price. We moeten ook weer helemaal terug naar de haven die we net overhoop geschoten hebben. Ik schiet even mee. Je mag wel, hè? Kill alles! Sterf, sterf. Motherfuckers. Ze zijn al dood, hoor, Captain Bremmer. Wie weer erin? Ik had het helemaal niet, man. Waar gaan we nou door? Oh, hier. Dit is een tunneltje. Drie op een rij. Oh, ik had ze bijna allemaal. Yo, vangen. Lopen, jongens. Kijk uit. Ga nou niet de hele tijd op mijn granaten staan, jij druif. Private Murphy. Eddie Murphy zeker, hè? Dom is dat je bent. Oh my god. Leer het nou toch eens een keertje. Niet op mijn granaat gaan staan. Hey, Captain Price. Ik heb een klacht. Ik moet vechten met idioten. Totale idioten. Our greatest glory in not in never failing, but in rising up every time we fail. Goed gezegd. Vaco Gamers, knal even een like op deze video als je dat nog niet gedaan hebt. Al is het maar voor die mooie salto van die Duitser. Ik vond dat het een mooie salto was. Zeker een hoog cijfer. Laten we ook een hoop duimpjes kunnen verzamelen met z'n allen vandaag. En hopelijk zie ik jullie ook terug de volgende keer bij de volgende video. Hier op Vaco Games. Mazzel!